Sittard staat onder toezicht van de provincie. En in de sociale media valt altijd uw naam. U bent daar verantwoordelijk voor. Hoe gaat u dat oplossen? Nou, u bent over de financiën, is verantwoordelijk voor de financiën. Maar gelukkig praten we over collegiale verantwoordelijkheid. De gemeenteraad stelt de begrotingfase. Het college doet een integraal voorstel aan het gemeenteraad. En de wet over de financiën doet een voorstel aan het college. Wat is de situatie? Vlak voordat de begroting werd vastgesteld, ik meen 2 weken voor, kregen we de cijfers van de gemeente Maastricht over de jeugdzorg. En toen bleek dat we 4 miljoen tekort hadden. Dus we konden niet op 2 weken nog de begroting repareren. Toen hebben we besloten in het college, op mijn voorstel, laten we anticiperen op de extra middelen die we krijgen van het nieuwe kabinet. Dat was ook ongeveer 4 miljoen. Alleen de provincie accepteert dat niet. Dus de provincie heeft tegen ons gezegd nu, jullie moeten andere dekkingsmaatregelen voorstellen, want we accepteren die extra middelen pas nadat er een circulaire vastgesteld is door het kabinet in een circulaire. Dat zal mei worden. In de tussentijd komen we met een voorstel. Morgen komen we bij elkaar als college. 1 februari besluit de gemeenteraad van Sittard Geleen over een alternatief dekkingsplan voor 3,5 miljoen euro. Nou, en ik ben er optimistisch over. Uiteindelijk ben je overal voor verantwoordelijk, dus hoe ga je daarmee om? Voor mij had het niet goed, voor de provincie had gewoon kunnen zeggen van nou, wij zijn het wel niet mee eens, maar we zien dat er extra middelen komen. We wachten daarop en als dat niet blijkt kunnen we alsnog praten. Nou doen ze het andersom, het is hun goed recht. En wij gaan daarmee om op een goede manier, zodat die begroting sluitend is en niet nog meer belastingen verhoogd hoeft te worden, want dat is een slechte zaak.